zijn hier samen. Wij zijn hier samen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Genade en vrede zij u aangezegd vanwege God onze Vader en zijn Zoon Jezus Christus. Wij worden verwelkomd door de voorzitter van de kerkfabriek. Gaat u zitten. Goedemorgen. Allen van harte welkom in deze viering ter gelegenheid van de aanstelling van pater Adel Mazar, kapucijn, tot pater Zuid, dat is van de parochies Heilig Geest, Sint-Jan de Doper, Sint-Michiel en Sint-Pieter en onze parochie Sint-Laurentius. Eerwaarde heer Slessens, deken van de pastorale eenheid Antwerpen Centrum, zal deze dienst voorgaan. In deze dienst zal worden overgegaan tot de kanonieke aanstelling van Adel Mazar als nieuwe pastoor, wordt de benoemingsbrief voorgelezen en ondertekenen de deken en 2 getuigen. En de sleutel van de kerk wordt overhandigd aan de nieuwe pastoor. Na deze viering wordt u vriendelijk uitgenodigd op een kleine receptie hier opzij in onze kerk. Broeder Luc van Sina, Gardiaan, overste van de gemeenschap van de Kapucijnen, stelt Adel Mazar even voor, want hij behoort tot de gemeenschap van de Kapucijnen. Ik ben vandaag eigenlijk blij om onze medebroeder Adil te kunnen voorstellen. En zoals je al hebt kunnen zien, is hij niet van België, maar van Pakistan. Hij is geboren op 18 juni 1988. Hij komt uit een gezin van 7 kinderen en heeft 3 broers en 3 zussen. Hij is niet de jongste, maar de voorlaatste van de rij. In 2004 is Adil zijn vorming als kapucijn begonnen in het klooster in Lahore. Je moet weten dat Pakistan een missie of een stichting was van België en dat wij zo heel nauw contacten hebben. In 2007 ging Adil naar Sri Lanka voor zijn noviciaat en zijn filosofie. In 2011 begon Adil aan zijn theologie in Karachi, Pakistan, en hij werd diaken gewijd op 15 oktober 2015. Op 8 april 2016 werd Adil priester gewijd, waar ik zelf aanwezig was in de kathedraal in Lahore. De kathedraal werd gebouwd door de Belgische missionarissen en de glasramen van deze kathedraal komen uit Antwerpen. In november 2017 is Adil naar België gekomen en na het leren van de taal heeft hij 3 jaar gewerkt in de kathedraal van Antwerpen. Vandaag wordt Adil aangesteld als pastoor en zal deze taak vanuit onze kapucijnengemeenschap zo goed mogelijk proberen te dragen. Van onze kant willen wij hem steunen, maar wij rekenen ook op jullie dat jullie hem steunen en ik hoop dat hij het beste van zichzelf zal geven. Wij kapucijnen zijn het bisdom dankbaar voor het vertrouwen dat zij in ons gesteld hebben en dus ook in pater Adil. Dank u. Laten wij aan het begin van deze viering aan God en aan elkaar om vergeving vragen. Het Kyrie uit de Missa de Angelis.
Meneer pastoor, beste Adeel, op 21 oktober 2022 werd u benoemd tot pastoor van de parochies van Antwerpen-Zuid. Vandaag wil ik u deze herderlijke bediening officieel toevertrouwen. Mag ik aan de voorzitter van de kerkfabriek vragen om de benoemingsbrief voor te lezen? Dit is een brief van Johan Bonny, bisschop van Antwerpen, aan eerwaarde pater Adeel Mazar, minderbroeder Capucijn. Door uw wijding zijt u deelachtig geworden aan het priesterschap van Jezus Christus. U ontving de handoplegging en de bisschop sprak over u dit sacramenteel gebed. Wij bidden u, almachtige Vader, verleen aan uw dienaar hier tegenwoordig de waardigheid van het priesterschap. Geef hem het hand van medewerker in onze bediening. Maak hem tot een nieuw mens door heiligende kracht van uw geest en zorg dat zijn leven voor uw volk een voorbeeld is. Op grond van deze wijding heb ik, na ernstige consultatie, besloten een bepaald deel van onze kerk rechtstreeks aan uw pastorale zorg toe te vertrouwen. Ik benoem u met instemming van uw overste tot pastoor van de parochie Antwerpen Sint-Laurentius, Heilige Geest, Sint-Jan de Doper en Sint-Michiel, met de opdracht de pastorale zorg voor de Federatie Antwerpen-Zuid in het dekenaat Antwerpen Centrum mee te dragen, met ingang vanaf 1 oktober 2022 en dit voor een termijn van 6 jaar. U zal deze taak uitoefenen in goede verstandhouding met de bisschoppelijke vicaris en de deken, de leden van het team, de andere pastoraal benoemden en de vrijwilligers werkzaam in uw federatie, onder leiding van de bisschoppelijke vicaris bevoegd voor het vicariaat Antwerpen. Daarom zal u ook deelnemen aan de bijeenkomsten en het overleg dat zij organiseren voor de pastorale benoemden. Bij uw benoeming hoort het engagement om deel te nemen aan de bijeenkomsten van Amandus Internationaal onder verantwoordelijkheid van de coördinator van Amandus Internationaal. In aansluiting met deze benoeming verleen ik u krachtens kanon 967 paragraaf 2 de bevoegdheid om het broedersacrament toe te dienen waar dit ook mocht nodig zijn. Deze brief dateert van Antwerpen 21 oktober 2022 en is ondertekend door Johan Bonny, bisschop van Antwerpen, en Emmanuel Ikiobi, bisschoppelijk vicaris. Samen met de vele medewerkers en vrijwilligers in deze parochies, met mij en de andere pastorale verantwoordelijken in vicariaat, decanaat en federatie, zult u zich collegiaal inzetten voor het welzijn en het heil van de mensen. Als een goede herder zult u de gelovigen die in deze kerken samenkomen voorgaan in het geloof, de verkondiging en de liturgie en ze naar best vermogen begeleiden in goede en kwade dagen. Hun zorgen en verdriet, maar ook hun hoop en vreugde zult u van harte met hen delen. Graag zult u zich inzetten voor alle gelovigen. Met evenveel liefde zult u iedereen benaderen. Kinderen, jongeren, volwassenen, zieken, bejaarden. Met begrip voor elke menselijke zwakheid en onvolkomenheid.
U zult bekommerd zijn om hen die deze kerken bezoeken en niet altijd onze geloofsovertuiging delen. Met eerbied voor ieders overtuiging is het goed te beseffen dat de blijde boodschap alle mensen betreft. Samen met de 4 kerkraden en de vrijwilligers van deze kerken zult u ook zorg dragen voor de goederen en gebouwen van deze parochies. Dierbare confrater, aanvaardt u de taak die u werd toevertrouwd en bent u bereid naar best vermogen deze herderlijke taak op u te nemen. Eerwaarde deken, aan u bevestig ik dat ik deze nieuwzending aanvaard, met alle verantwoordelijkheid die eraan verbonden is. Ik beloof gehoorzaamheid aan u, samenwerking met u en met allen die verantwoordelijkheid opnemen in deze parochies en in de federatie, dekenaat en vicariaat. En volle toewijding aan de gemeenschap die mij wordt toevertrouwd. Zo help mij God en het heilig evangelie. Dan stel ik u aan tot pastoor van de parochies van Antwerpen-Zuid en bevestig u in dit ambt. Nu wordt de benoemingsbrief ondertekend door de deken en door 2 getuigen. Het kerkgebouw is de plaats van samenkomst voor heel de gelovige gemeenschap. Het behoort tot de taak van de pastoor om samen met anderen zorg te dragen voor dit gebouw. Mag ik de secretaris van de kerkraad uitnodigen om de sleutels van de kerk aan de nieuwe pastoor te overhandigen. Laten wij deze kleine gebeurtenis beamen door samen de Gloria te zingen. Wij staan daarvoor recht.
Laat ik in uw aller naam een gebed doen. God onze Vader, in uw Zoon Jezus Christus hebt gij ons allen uitverkoren en met uw Heilige Geest gedoopt. Vernieuw in ons en in geheel uw kerk de geest van dienstbaarheid die wij in Jezus uw dienaar hebben leren kennen. Maak ons tot een licht voor allen, opdat uw heil tot de grenzen der aarde mag gaan. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst, in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Adeel mag ik u verzoeken Gods woord te verkondigen en hier de grondslag te leggen voor een levend geloof en een oprecht christelijk leven. Graag neem ik deze taak op mij, maar eerst en vooral sta ik zelf als gelovig onder het woord van God. Daarom vraag ik aan de lector ons voor te lezen uit het Heilige Schrift. Eerste lezing uit profeet Jesaja. De Heer had mij gezegd, mijn dienaar zijt gij, Israël, door wie ik mijn glorie ga vinden. Van de moederschoot af had hij mij tot zijn dienaar gevormd, om Jacob terug te brengen naar hem en Israël van de ondergang te redden. Ik sta bij de Heer in ere en mijn God is mijn sterkte. Thans heeft hij echter gezegd, gij zijt niet alleen mijn dienaar om Jacobs stam op te richten en de rest van Israël terug te brengen. Ik maak u nu ook tot een licht voor de heidenen, zodat mijn heil tot de grenzen der aarde zal gaan. Dit is het woord van de Heer.
tweede lezing is het begin van de eerste brief van de heilige apostel Paulus aan de christenen van Korinthe. Van Paulus, door Gods wil geroepen tot apostel van Christus Jezus en van onze broeders Sorestes, aan de kerk Gods te Korinthe, aan hen die geheiligd in Christus Jezus tot een heilig leven zijn bestemd. Samen met allen die allerwegen de naam aanroepen van Jezus Christus, hun Heer en de onze. Genade en vrede voor u, vanwege God onze Vader en de Heer Jezus Christus. Tot zover het woord van God. De Heer zij met u. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In die tijd zag Johannes de Doper Jezus naar zich toe komen. En hij zei, zie, het lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt. Deze is het van wie ik zei, achter mij komt een man die voor mij is, want hij was eerder dan ik. Ook ik kende hem niet, maar opdat hij aan Israël geopenbaard zou worden, daarom kwam ik met water dopen. En verder getuigde Johannes, ik heb de geest als een duif uit de hemel zien neerdalen en hij bleef op hem rusten. Ook ik kende hem niet, maar die mij gezonden had om met water te dopen, hij had tot mij gesproken, op wie gij de geest zult zien neerdalen en blijven rusten. Hij is het die doopt met de Heilige Geest. En ik heb het zelf gezien en ik heb getuigd, deze is de Zoon van God. Woord van de Heer.
Goede vrienden, beste Adele, je moet je maar even inbeelden dat je daar zit. Oké. Liturgie is nooit toevallig. Ze komt altijd op het juiste moment iets vertellen over ons leven. En vandaag doet ze dat over jouw leven als pastoor en herder voor deze 4 mooie gemeenschappen. In die tijd zag Johannes de Doper Jezus en zei: daar is het lam van God, degene die de zonde van de wereld wegneemt. En dat is meteen de samenvatting van heel jouw programma als pastoor voortaan. Een herder zijn die, zoals Johannes, de mensen naar Jezus wijst en hen uitnodigt om hem te volgen. En dat allereerst door hem zelf te volgen. Net zoals Jesaja in de eerste lezing ben jij voortaan door God gekozen om een licht te zijn voor al deze mensen hier in Antwerpen-Zuid. In die uitspraak van Johannes de Doper is elk woord belangrijk. Met het woord Lam Gods verwijst hij naar Jezus, die ervoor zal kiezen om juist door de methode van de weerloze zelfgave het best en het mooist Gods liefde te vertolken. Het lam herinnert ons aan dat echte liefde altijd zichzelf gevende en anderen dienende liefde is. Een liefde die zich nooit boven, maar steeds onder de anderen wil stellen. Elke dag hebben jij en ik, wij allen, de gelegenheid om met opofferende liefde te handelen, onze agenda en onze prioriteiten opzij te zetten en iemand anders vrijgevig en vol mededogen de hand te reiken. Vooral lijdende mensen. En elke keer dat wij die kans grijpen, blijft dat lam van God in ons midden wandelen en blijft Christus door ons de wereld redden. En met diegene die de zonde van de wereld wegneemt, bedoelt de evangelist Johannes op een delicate manier te zeggen dat Jezus God is. Zonde is in bijbelse zin altijd het verbreken van de vriendschap met God. En door zijn eigen offer herstelt Jezus die vriendschap met God en vergeeft God ons weglopen van hem. Voor jou, Adele, is het belangrijk als pastor in het spoor van Jezus om dit vooral aan mensen die menen God kwijt te zijn, duidelijk te maken. Want van een pastor mag je verwachten dat hij werkelijk het hart van God kent, zoals dat mens geworden is in Jezus. En Gods hart kennen betekent dat wij voortdurend en radicaal, zeer duidelijk verkondigen en openbaar maken dat God liefde is en enkel liefde. En dat telkens wanneer angst, eenzaamheid of wanhoop een mens belagen, deze dingen nooit van God komen. Dat klinkt erg eenvoudig en misschien zelfs een beetje banaal, maar er zijn maar heel weinig mensen die beseffen dat ze zonder enig voorbehoud en grenzeloos bemind worden. En er zijn heel veel mensen die op die bevrijdende boodschap zitten te wachten.
En tenslotte, Adele, zal jij die uitspraak, zie het lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt, iedere keer wanneer jij voorgaat in de Eucharistie, in de 4 kerken die jou voortaan zijn toevertrouwd, herhalen. Tot 4 keer toe per viering. Wat jou te doen staat, kan je dus nooit vergeten. Ik wens jou veel vreugde bij jouw pastorale opdracht. Laten wij samen ons geloof uitspreken. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, Schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest en geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, gekruisigd is, gestorven en begraven, die neergedaald is te helle, de 3e dag verrezen uit de doden, die opgevaren is in de hemel en zit aan de rechterhand van God, zijn Almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen, de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergiffenis van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwig leven. Amen. In onze voorbeden willen wij nu telkens ons hart uitspreken naar God. Gaat u zitten. Voor de kerk, dat ze in woord en daad getuigen van de kracht van de Heilige Geest en zo steeds meer licht worden voor heel de wereld. Laat ons bidden. Voor de leiders van volkeren, veraf en dichtbij, dat ze met wijsheid en mededogen vrede en heil bevorderen voor allen. Laat ons bidden. Voor alle gedoopten, dat ze de genade die ze ontvangen, delen in oprechte woorden en daden van goedheid en liefde. En zo steeds meer broeders en zusters worden van elkaar. Laat ons bidden. Dat we leven vinden en leven geven in de belijdenis van ons geloof, dat Jezus de Zoon van God is, de redder van de wereld. Laat ons bidden. Overleden diaken Jozef van Glabeek, die ons deze zomer plots ontviel na 20 jaar dienst in onze parochies. Laten wij bidden. Beste Adele, ik verzoek u in de parochies van Antwerpen-Zuid de sacramenten te vieren en ze met de hulp van vele medewerkers in catechese en pastorale zorg voor te bereiden.
dien het doopsel en in bijzondere omstandigheden het vormsel toe aan hen die uit het geloof willen leven. Verkondig Gods vergeving aan hen die zich tot hem willen bekeren. En wees bij een huwelijk getuige van een onverbreekbare verbintenis die man en vrouw in liefde voor God aangaan. Spreek bij een ziek met woorden van troost en hoop en zalf de lijdende met de kracht van Christus. Vier de Eucharistie, bron van heel ons christelijk leven, zodat allen die deel krijgen aan het lichaam en bloed van de Heer, met hem verbonden blijven voor altijd.
bid dan, uw broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard mag worden door God, de barmhartige Vader. Mogen de Heer het offer uit uw handen aannemen, tot lof en eer van zijn naam. Heer, wij bidden u dat wij altijd op waardige wijze mogen deelnemen aan dit mysterie, want telkens als wij de gedachtenis van dit offer vieren, wordt verlossing voor ons werkelijkheid door Christus onze Heer. Amen. De Heer zal bij u zijn. Verheft uw hart. Brengen we dank aan de Heer onze God. Ja, het is een voorrecht, een hoge en heilzame plicht dat wij u, Heilige Vader, altijd en overal danken, door Jezus Christus, de Zoon van uw welbehagen. Hij is uw eigen woord, waardoor gij alles geschapen hebt. Hem hebt gij tot ons gezonden als heiland en verlosser. Hij is vlees geworden door de Heilige Geest en uit een maagd geboren. Om uw wil te vervullen en u een heilig volk te verwerven, strekte hij zijn handen uit, opdat hij door zijn lijden aan de dood een eind zou maken en de vrijsnis klaar als de dag voor onze ogen zou doen stralen. Daarom stemmen wij in met de engelen en met alle heiligen, roemen wij uw heerlijkheid en wij juichen en zeggen: Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gave met de dauw van uw Heilige Geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd
en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. En zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten, tot vergeving van de zonde. Blijft dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Zijn dood en verrijzenis in dankzij God, bidden wij u aan het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u omdat gij ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus. En wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kodij. Denk toch, Heer, aan uw kerk, verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, één heilig volk, met Franciscus onze paus en Johan onze bisschop en allen die uw heilige dienstwerk verrichten. En gedenk ook onze zusters en broeders die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen wij op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen uw ontferming over ons alleen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de Moeder van Christus, met de apostelen en met alle heiligen, die hier ens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden, het eeuwige leven delachtig te zijn en uw loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, Heer nu en tot in eeuwigheid. Amen. Laat ons bidden tot God onze Vader met de woorden die Jezus ons gegeven heeft.
Heer Jezus Christus, je hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. En de vrede des Heeren zet altijd met u. Broeders en zusters, geven wij elkaar een teken van vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonde van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal het maken.
Laat ons bidden. Heer, met één en hetzelfde brood uit de hemel hebt gij ons gevoed. Geef ons uw geest van liefde en maak ons daardoor één van hart, door Christus onze Heer. Amen. Gaat u nog even zitten, want er volgt een dankwoord door Adeel. Voor Pater Adil aan zijn dankwoord begint, wil ik toch nog een paar dingen zeggen. Eerst en vooral wil ik een speciale dank zeggen aan Ronald, de deken, dat hij vandaag in naam van het bisdom hier was om mee voor te gaan en Adil aan te stellen. Ik zou ook willen vragen dat hij onze dankbaarheid overbrengt vanuit de Kapucijnen. We zijn eigenlijk zeer blij om goed te kunnen samenwerken met het bisdom. En niet alleen daarvoor, ik ben dankbaar dat wij een bisschop hebben en een gans team die eigenlijk voor de meest zwakke en brozige mensen en arme mensen van onze samenleving toch wel een boodschap hebben. Dank je wel daarvoor. Je zal gezien hebben, naast Adil zitten nog 2 mensen uit Pakistan. En ik kan u voorstellen, Pater Pio, die even gaat rechtstaan, en Pater Francis, allebei uit Pakistan, die hier een paar maanden geleden zijn toegekomen. En dus ook aan een traject van Nederlandse taal zijn begonnen. En ook nog de inburgering zullen doen. Welkom in ons midden. Heel achteraan zit er ook nog een seminarist Berend, die misschien ook even kan rechtstaan, die een stage doet bij ons in onze gemeenschap. U mag ook even rechtstaan. Welkom. En dan zou ik ook een heel speciale welkom willen zeggen aan een delegatie uit Oekraïne. Jullie mogen ook even rechtstaan. Deze mensen hebben 5 maanden bij ons gewoond. En bij elke belangrijke gelegenheid zijn zij aanwezig. Welkom. Dank u wel, Broeder Luc, voor deze woorden en ook welkom aan die mensen. Wat er in de wereld aan God is en wat er aan goed geschiedt, behoort altijd weer tot God. Omdat dat komt van God. Met een uitdrukking van heilige Franciscus van Assisi: het goede moet je altijd aan God worden teruggegeven. Lerend van heilige Franciscus wil ik vandaag God danken en loven voor alles wat God voor mij gedaan heeft. Het is zoals God was met Israëlieten in het beloofde land en zorgde ervoor dat zij een thuis kunnen vinden bij God. Zo heb ik een thuis hier in België gevonden. Goede God, ik ben u vandaag en altijd dankbaar voor alles. De dankbaarheid van mijn hart wil ik vandaag uitdrukken voor mijn Kapucijnengemeenschap hier in België, maar ook in Pakistan voor hun vertrouwen in mij en ook in mijn roeping. Beste broeders van de gemeenschap die hier vandaag aanwezig zijn, en vooral mijn gardiaan, de broeders, ik ben dankbaar voor uw steun en bemoediging altijd. Ik wil ook vandaag Monseigneur Johan Boni danken voor zijn vertrouwen in mij als hij met deze grote verantwoordelijkheid toevertrouwt. Ik weet dat er enkele vertegenwoordigers van Monseigneur hier aanwezig zijn. Ze hebben een opdracht om mijn dankbaarheid mee te delen aan onze Monseigneur. Beste Monseigneur, hartelijk dank voor uw geloof en steun op het moment
dat ik nodig had. Vandaag wil ik mijn dankbaarheid uitspreken voor eerwaarde Ronald Sletsens voor deze aanstellingsviering voor te gaan. Eerwaarde Ronald ken ik van Kathedraal van Antwerpen. En van hem heb ik altijd iets geleerd. Eén ding wil ik vandaag met jullie meedelen. Hij is altijd een bemoedigende priester, een priester die jonge priesters bemoedigt. Hij heeft mij altijd bemoedigd en altijd geapprecieerd. Hartelijk dank niet alleen voor deze viering voor te gaan vandaag, maar ook voor alles wat u bent. En ik mag misschien dat noemen, een bemoedigend en glimlachend priester. Dank u wel. Hartelijk dankbaar ben ik vandaag ook aan alle 4 parochies van Antwerpen-Zuid voor hun warme welkom en samenwerking. Ik dank aan alle kerkfabrieken die helemaal aan de zij zitten, aan de rechterkant. Dank u wel. Pastorale dienst. En ik wil ook vandaag de priesters danken die in het Antwerpen-Zuid mij helpen, en namelijk eerwaarde Mark Meermans. En ik wil hem graag vragen om recht te staan dat de mensen hem kunnen zien. Hartelijk dank. Eerwaarde Bart Bekers. Eerwaarde Herben Paulussen, die een beding heeft in Heilige Geest. En alle vrijwilligers die een of andere manier zich inzetten om een steentje bij te dragen in het Antwerpen-Zuid. Alle muzikanten in de parochies, de koren, lectoren, acolyten, mensen die onze secretariaat openhouden. En ik wil vandaag hartelijk danken aan Walter ook. Hartelijk dank ook aan alle aanwezigen van Sint-Michiel en Petruskerk, van Sint-Jan de Doper, van Heilige Geest en uiteraard van Sint-Laurentius Parochianen. Alle vrienden van veraf en dichtbij. U bent hartelijk bedankt. Vandaag vooral een hartelijk dank aan Voces Capitelli en Masako Honda om door hun aanwezigheid en zang voor hoogste waarde van onze aanstellingsviering te geven. En ik wil u vragen, laten wij onze handen even samen applaudisseren voor onze koor vandaag. Dank u wel. Na de zegen is er geen wegzending vandaag. Maar u bent allen van harte welkom voor de receptie om met elkaar kennis te maken. De vrienden Moeder Maria heeft een speciale plaats in ons hart. En laten wij samen met het koor een Mariaanse lied zingen. Ik wil me al mijn werken toevertrouwen aan haar zorgende en liefdevol hart. Dank u wel. Oh
De Heer zal bij u zijn. Zegene u dan de barmhartige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En gaat u allen heen in vrede.